Hallo allemaal en welkom in deze nieuwe video op mijn kanaal. Let even niet op mijn kleding. Ik heb pyjamaatje. Maar dus, ik heb gewoon even iets aangetrokken. Maar daar gaat het nu niet om. Het gaat om deze heel grote bak vol met pickles. Maar je ziet mij denken om hier. Maar die blijft even naast mij staan. Op de stoel. En ik heb weer een paar nieuwe pistols. En dat wil ik graag met aan jullie laten zien. Ik wil trouwens nog even iets zeggen. Nee, ik wil niks zeggen. Let niet op dat geluid als mijn kat. Die zit altijd in miauwen. Die wil gewoon binnen, maar die kan naar binnen, maar ze wil gewoon eten. Maar ze heeft net kattenbakje gekregen. Dat is waarschijnlijk niet. Ik weet niet wat ze moet hebben, in ieder geval ze wil iets. Ik sta ook met ik heb gewoon even eerst mijn nieuwe video's. Even dat. En dit. En dit. En dit. Oké, mijn favoriet is deze. Dus wij laten mee beginnen. Het is trouwens Bungee Putty. Dat is super stretchy, staat erop. Kijk even. Bungee Putty. Ik heb er al mee gespeeld, maar dat is echt mijn favoriete. Ik ben er echt dol op. En in het begin was dat kei plakkerig, maar nu is dat echt, ik vind het echt te gek. Kijk hoe stretchy en zo, en ik vind het echt heel tof. Het plakt wel een beetje, maar niet zo hard. En dat is echt heel tof om zo te spelen en te doen. Dat is echt kei fluffy ook. Ik ben echt kei blij mee en dat stuitert blijkbaar ook. Ik ga nu een klein stukje pakken, niet te groot, want vorige keer toen ik daarmee wou stuiteren, toen is hij van tafel gerold, splash tegen de muur. Maar ik krijg er wel heel makkelijk af, want dan, ja, dit plakt bijvoorbeeld dus vast van tafel. En je doet zo dat blijft ook terug aan de slijm zelf dus. Oké, als de slijm aan het plakken, zeg ik terug aan dit slijm. Dus even een rolletje maken. Dit stuitert wel echt. En ik vind het ook gewoon echt zalig om te spelen. Dat voelt kei fluffy. En check deze kleur ook gewoon. En soms knetst dat dan ook. Dat is echt gewoon zalig om te spelen. Echt een groot stuk slijm. Dat gewoon echt zalig is. Ik ga er wat meer zo zetten. Kijk, check dit. Net zoals met dit. Zo dat. En wat doet dit? Blokjes. Oké. En dan mag ik En dit zo. Oh nee, dat is weer. Hier kan ik echt uren mee spelen. Nee, dat is niet de bedoeling, want er moeten nog andere creators aan de beurt komen. En andere leuke spellen. Jullie weten waarschijnlijk al wel dat ik heel veel Fidget Toys heb. Hebben jullie ook al wel gezien, denk ik. En ik ben echt... Dit zijn trouwens nog niet al mijn Fidget Toys. Ik heb er nog... Die liggen hier ergens in huis. Alles nog waar. Maar ik vind die ook nog waar. Net als mijn gsm ben ik ook echt al weken kwijt. Maar ik vind die ook nog. Dus ja. Oké, nu gaan we een andere foto pakken. Oké, dus deze vind ik echt al wel leuk. Dus maar gaan die kant. En de niet leuke dingen gaan die kant. Dus dit komt trouwens van de Action, dacht ik. Wacht, nee, wacht.
De Action, dacht ik. Ja, dit komt van de Action. Ik heb die Action gekocht. Action is trouwens heel tof spelen. Dit komt van de Action. Dus Love Kitties. Ik weet niet of jullie dat kennen. Maar ik heb best veel Love Kitties. En hier zitten al mijn dingetjes die ik toch niet zo verzameld heb al. En zijn allemaal leuke poesjes. Katten of weet ik veel. Kijk. Echt, die zijn kijk cute. Kijk, dit. Ik ga trouwens trouwen. Ja, het stond zo op het ding. En dat stond zo op de foto. En deze waren op de foto zo. Wacht. Zo. Die liggen op elkaar te slapen. Eerst kijk, gaat die niet zo. Zo recht. Zo'n kopje. Dit is een cute buikje. Echt heel cute. Dus cute. Dan hebben we ook deze. En deze. En deze vind ik ook echt geweldig. Kijk die. Die vind ik echt tof. Normaal hier is de katten lijken wel geen broccoli, maar deze is echt zo geweldig. En dan hebben we nog deze, dus precies auto aan het rijden of zo. Of weet ik niet wat daar moet voorstellen eigenlijk. Maar ik vind het wel grappig in zijn staartje. Maar ik kan ook zo blijven staan voor zijn staartje. Echt best van. Dan hebben we nog deze kat. Dat is niet echt veel speciaal. Die wel schattig en heeft streepjes en zo. En die zijn ogen staan hier. In ieder geval zo cute. Al die katjes. En dan ook deze kat. Die ligt te slapen, denk ik. Wel kei schattig ligt hij te slapen. Kijk een staartje. Ik heb trouwens nog net een blauwe of een groene nog een gele kat gezien. Maar vooral zijn eerste keer lekker. Die moet staan. En dan hebben we ook nog deze kat. Die is ook aan het slapen. Ik vind eigenlijk niet dat de vleermuizen zo lijken. Maar in ieder geval, het moet een kat voorstellen, een kitten. Dat is wel kitties. Dus ik denk dat het een kitten moet voorstellen. Sorry, mijn Engels is niet goed. Dus ik vind die op een vleermuis lijken. Maar die oren. Check die oren. Zo'n rare oren. En dan heb je ook dit meisje, deze vrouwelijke kat denk ik eerder dat het is. Die is ook wel raar, maar wel echt schattig ook. Alleen kijkt ze nog wel raar. Vind ik toch. Om eerlijk te zijn, vind ik die nog wel raar kijken. En dan heb je nog een blauwe kat. Haar echtgenoot, denk ik dat dat moet voorstellen dan. En ik heb daar trouwfoto's. Is dat er zijn? En ik vind ze heel cute. Al mijn katjes zijn schattig. Het is niet echt dat ik een verzameling heb, maar ik vind die klei gewoon tof en die katjes zijn schattig. Dus mijn t-shirtjes zijn een beetje naar beneden. En dan zitten altijd ook leuke accessoires bij. Bij elke kat eigenlijk zitten 2 accessoires. Dus ik heb best wel veel accessoires. Ik heb hier als eerste frietjes. Die zijn echt tof. Alleen nu staan de frietjes niet dezelfde kleur als het pakje. Want ik vind ze schattig. Ik vind ze wel tof. Ik dacht Mimi is echt bijna. Het is even groot als mijn oog. Dus. Ja, nee. Dat gaan we niet doen. Dus die vind ik echt tof. En dan hebben we nog dit theepotje. Het is echt keihard. Maar ik vind het ook echt heel schattig. En dan, ik weet niet wat dit moet voorstellen. Kaas of zo. Pac-Man. Maar ik denk eerder dat dat kaas moet voorstellen. Ik weet het eigenlijk niet. Ja.
raar. In ieder geval, ik weet niet wat het is. Het is leuk. Pak gewoon wat lekkertjes. Dit is echt een keischattig lepeltje. Kijk goed. Eigenlijk weet ik niet wat de vorige wat de achterkant van de dingen tegen is. Het is eigenlijk zo. Vriendje deed gewoon een lepel. Kaat zit hem. Nee, gaan we niet doen. En dit is een cat of ijsje. Het is wel aan het een beetje aan het rukken. Ik weet niet of jullie dat zien, maar het is een beetje aan het rukken. Dus ja, ik vind het wel tof. Wel creatief gezien. En dan heb ik nog een ijsje. Dat is ook een leuk kleurtje. En dan heb ik die ook in een andere kleur, in het roze. Nou, die match je wel goed, die kleurtjes. Dus dat vind ik wel echt heel tof ook. Echt wel heel leuk. En dan heb ik ook nog twee andere ijsjes. Dan heb ik ook nog dit ijsje. Dat was een koep. Een donbouillon of zo, weet ik veel hoe dat is. In ieder geval, ik vind het wel tof gezien. Ja, dat heb ik gedaan. En dan heb ik die ook nog in een andere kleur. Ja, ook nog in een ander kleurtje gedaan. Heb ik die. En nu heb ik die match ook. Je hebt nog spullen op de salonbaan liggen voor in de boekenkast te steken. Ja, oké. Ik heb deze lepeltje nog. Ik denk dat dat is voor dat ijs te eten. En deze misschien ook. Want ik heb tenslotte twee. Dus dat zou ik doen. En dan heb ik nog een klein leuk banaantje. Echt keischattig. Zo'n minietje. Echt leuk. Ik vind het echt tof. Die gaan we opladen. Dat is allemaal heel tof, maar laten we nu naar het leukste gedeelte gaan. Oké, laten we dan beginnen bij deze. Oké. We gaan het er zo uithalen. Dat vind ik altijd het lastigste. Uithalen, want dat is allemaal kleert in de nagels. Kei irritant. Kei irritant. Maar die klei is eigenlijk wel echt goed. Ik vergeet altijd dat je klei niet kunt stretchen, maar het is echt goed klei, vind ik. Klei wordt ook gewoon echt zalig. Ja, ik kan niks aan doen. Ik ben aan het opladen. Deze klei stretcht een beetje. Oh, ik vind het zalig. Ik had deze niet stretchen, ik vind het tof. Even goed. Die checkte deel draagt het niet met de babypoesjes te spelen. Dus ik moet ook ja, Jack met de babypoesjes te spelen de hele tijd. Die klimmen naar boven en Jack die wil die dan pakken. Die denkt dat dat een muis is. Dus dit is wel echt heel tof. En die voelt ook echt zalig. Alleen, het zou tof zijn dat dat zo stretchy was, maar dan is het geen klei meer, dan is het eerder slijm. Maar ik vind het tof. Ik vind het echt ook een leuk kleurtje. Zoals die kleur, maar in principe kun je het ook nog altijd kleuren. Dan een stukje kleur of allemaal kleine stukjes kleur en dan mengen. En zo. Maar ik heb nog meer kleuren eigenlijk. Dus dat kunnen we ook gaan mengen. Ik ga even een colortje aan maken. En dan nog insteken, dan kan ik de saus makkelijk uithalen. Dat was 1. Die andere zijn ook. Maar dat was nog van heel wat. Dit is de kat met de broccoli. Welke kleur zou dit zijn? Ik weet het Kan niet. toch niet?
die opladerstukjes. Wat de hel is daar weer gebeurd? Oké, wat is... Dit is ook echt een heel leuke kleur, vind ik. Zo echt heel mooi blauw. Het is feller op camera dan in het echt eigenlijk. Maar ik vind het wel echt een tof kleurtje. Blauw blijft gewoon een leuke kleur. En het is ook gewoon zalig om te spelen. Het is zo echt sweet blauw. Kijk mooi. Echt stretchy. In principe best, dat is best stretchy voor blauw. Vind ik zo. Best stretchy blauw. Die zit zo echt in. Dit is een echt tof. Oké, dit is echt niet gelukt. Maar ik vind het tof. Een bolletje van maken. En ik vind deze trouwens ook echt een heel leuke verpakking. En dit vind ik ook geweldig. Wie zit wij op tv te kijken? Dan? Nee, wat is het op de tablet? Echt niet. Studio aan het kijken. Je moet gewoon voor de tv en niet op de tablet, hè? Als het niet op de tablet. Nee. Oké. Ja, baby, je krijgt sensenvlees. Heeft er nou niemand die het geduld? Ik kan toch niet Maar wel... Jack zit die tanden. Huh? Jack zit die tanden te slaan. Hé, wat heb je in water, hè? Het zijn baby's. Baby's mochten een mek geven. Ja, dit is dus kloten, hè? Ja, mama, ik kan u daar niet mee helpen. Zo technisch ben ik niet. Ik ben technisch, Ja, maar- niet zo technisch. Het is niet goed, hè? Ik weet niet. Je lijkt niet op. Dat maakt gisteren nog wel. En nu ineens, boempak. Jeroen heeft daar aangezeten daar straks. Het is ook echt een heel mooi kleurtje, vind ik. Het is ook lekker fel. Maar nu deze twee kleuren zijn eigenlijk pastel. Maar ze vallen nogal veel uit op camera. Lijken ze heel fel, maar eigenlijk is het niet. Het is heel Ik ga eerst naar het licht fiets kijken. en pastelkleurig een beetje. En deze ook, maar dat is allemaal kei fel. Ik weet niet wat dan, maar echt heel En schoon. leuk, die baby. Verdorie. Dus ik vind het echt heel tof. Spelen en ik vind het allemaal best stretchy nog. Trouwens, tussen de tweede schooldag. 2 september. Het is avond.